maar allebei absoluut noodzakelijk om tot een succesvol eindresultaat te komen. Marketeer wordt ervaren als een droom die is uitgekomen. Niet alleen door en voor de geestelijk vader van Michel Huisman, maar voor veel heerlenaren en de mensen daaromheen. Een dankbare prestatie en een prestatie om dankbaar voor te zijn. Marketeer symboliseert de aanvang van een nieuwe fase, net al gezegd, een tijdperk. Tot voor kort hadden we met z'n allen de neiging om bij tijd en wijle nog terug te blikken naar de gouden tijden van de mijnbouw. We zagen vooral dat de liberalen zonder goed te kijken naar de mogelijkheden die eigenlijk om het handbereik lagen. Inmiddels hebben we ons gerealiseerd dat het beter is om onbegrensd te dromen over de toekomst dan weemoedig terug te blikken. Michel heeft durven te dromen en u allen heeft de kans gezien en gepakt die deze droom in zich meedraagt. Daarvoor ben ik u dankbaar. Immers, iemand kan iets bedenken en een partij als wel kan iets willen realiseren, maar er is een verschil in willen en in kunnen. U heeft meegeholpen marketeer te realiseren, marketeer te bouwen en zonder u was er ik ook helemaal geen marketeer geweest en was het bijzondere gebeuren er nooit gekomen. Want bijzonder is marketeer wel. Niet alleen qua uitstralen, maar ook qua gevoel. Soms lijken dingen een ziel te hebben, een eigen recht op te staan, een eigen karakter. Marketeer is naar mijn mening zo gebouwd. Het heeft een eigen zin. Dat zie je niet, dat voel je. Het heeft iets eigen. Het doet iets mee. Maar wat voor karakter marketeer gaat krijgen, wordt mede bepaald door de omgeving, door de gebruikers van marketeer, door de mensen waarvoor marketeer is gebouwd, door toevallige passanten, mensen die er wonen, hun thuis, mensen die er winkelen of werken. Marketeer is er voor iedereen die ervan genieten wil. Mensen, geniet van jullie marketeer. Ik rond af. Wij als Weller hebben de nodige vingerpressmomenten achter ons liggen en daar zijn we ongetwijfeld niet de enige partij geweest. We hebben ons samen met u met veel plezier, met passie en met trots ingezet voor de realisatie van ons, van uw marketeer. Het moment is gekomen. We gaan nou het eerste deel van marketeer uitleggen. En dat gaan we doen door gezamenlijk op de knop te drukken. Mag ik Jette Tweewinkel, Michel Huisman en Barry voor vragen. Na het in gebruikname wordt even een muzikaal intermezzo. En vervolgens zal Michel Huisman er even een muziek. 3, 2, 1, go! En nu? En toen? Jon, zet maar aan! Die moet de zon gaan opvangen. Hè? Nou ja. Ja. De pink. Focus. Focus. Allemaal spok. Ja. Kom hier, kom.
Thuis luxe scholen wonen. Dat is raar. Dames en heren, daar gaan we dan. Het eerste deel van het Maankwartier zit er bijna op. De veiligheidsnetten hangen er nog in. Er komen nog kleine gele ruitjes in, die spijltjes die je daar ziet zitten. En de zon moet nog even gaan schijnen. Maar dat de zon nu niet schijnt, maar wel droog is, dat is het hoogste wat de weergoden voor ons konden doen. Heerlen heeft het niet makkelijk gehad, maar gaat is door het diepste heen. We hebben de ergste buien gehad volgens mij. Als u hier s'avonds nog een keer komt terugkijken, dan zult u versteld staan van hoe mooi die weeravond is. Er zitten hele dikke lampen in die het op een hele mooie manier verlichten s'avonds. En als ik u een idee mag geven, als u op zoek bent naar verkering, kom hier dan naartoe als de zon onderaan het gaan is en eigenlijk al bijna de stad uit is. Want u ziet hem dan hier nog, doordat de spiegeling vangt, hoog boven de stad uit. Als hij lang de stad uit is, gaat hij hier nog door het water, door de glazen bodem van de vijver naar de parkeergarage. En als u dadelijk een auto gaat ophalen, vergeet dan niet om naar min 2 te gaan en eronder te staan, want dan kijkt u door het water 50 meter omhoog naar de zon. Een prachtige plek. En als u nog geen verkering heeft, dan krijgt u hem daar. Nou, dat willen we graag. Voorplantingslift, meer Heerlenaar hebben, wat wil je nog meer? Ik denk dat het Maankwartier het begin is van een hele nieuwe episode voor de stad. En dan moet je bedenken dat het stuk wat nu af is, een derde is van het hele project. Die heuvels die hier liggen, die bergjes dat door de bergen, althans heuveltjes ongeveer zo hoog, met mooie oude bomen erop. En dit hele gebied wordt werkelijk geweldig, want u bevindt zich hier, waar u vroeger nog 164 meter moest lopen door een tunnel, loopt u dadelijk over een mooi plein, zo de bergen af door een park naar de Sorolisstraat. Dit gaat de stad 100% veranderen. En zoals de maan duisternis brengt in een tijd dat het hartstikke donker is en dat er bijvoorbeeld zonder licht zit, zo zal het Maankwartier de stad eindelijk die schop onder de kont geven die hij eigenlijk sinds 1980 al moeten hebben. Dames en heren, veel plezier met het Maankwartier en dank allemaal dat jullie zo ontzettend geweldig gewerkt hebben dat het er kwam. Super bedankt.